Demi-finale retour des playoffs en Bet Center League avec donc la manche retour entre l'Antwerp et Mike Cars Châtelet. Les Anversois qui se sont donc imposés 5-6 donc lors du premier affrontement entre donc les hommes de Karim Bachar et ceux donc d'Adem Birinci. Et donc les Anversois avaient la possibilité donc de parachever le travail et ils vont prendre directement la direction des opérations avec ce coup franc de Khalid Moussaoui pour ouvrir le score. Les Anversois donc prennent le meilleur départ. Les joueurs de Châtelet qui sont en grande difficulté dans cette première mi-temps avec une perte de balle de Dujaquier. Bull qui récupère et qui cède le ballon à El Assiri. Ça fait déjà 2-0. Châtelet en grande difficulté puisque Léo et Raoult sont suspendus. Des absences qui vont peser lourd dans la balance. Les Carolos qui n'entreront quasiment jamais dans la rencontre. A noter également ce très joli mouvement avec le capitaine Sabapti à la conclusion. Sabapti, l'un des meilleurs Anversois très clairement de la partie. De nouveau les Anversois en phase offensive avec ce joli mouvement. Ici Zaf à l'assist pour le capitaine justement Sabapti pour le premier de ses 2 buts en première mi-temps. 3-0 déjà. Le score assez lourd pour les joueurs de Châtelet qui tentent quand même de réagir avec ici Matteo Cordier qui essaye de solliciter Duro. On retrouve les Anversois avec ici Zougagui et le deuxième ballon qui revient au capitaine. Tout roule pour l'Antwerp, 4-0 au repos et tout est dit déjà quasiment dans cette demi-finale retour tant les Anversois ont le dessus physiquement et mentalement. Dès le retour des vestiaires, Châtelet qui décide de jouer en powerplay avec un gardien volant, mais ils sont directement punis après 1 minute en seconde mi-temps. Zougagui qui vient planter le 5-0 et mettre fin à tout suspense. Avec un peu de réussite, c'était déjà 6-0 par Moussaoui. Un arrêt du pied un peu chanceux de El Jimmy. Châtelet qui va quand même parvenir à inscrire le but pour l'honneur, donc avec Marvin Ghislordi. 5-1, mais ça ne changera absolument rien. Malgré davantage de possession en seconde mi-temps, les hommes d'Adem Birinci ne reviendront jamais. Perte de balle ici de Marvin Ghislordi. On pensait à une petite faute, mais il n'en est rien. Avec donc l'assist ici de Achali pour Adnan, le 6-1 pour l'anecdote. Avec El Amri à la récupération. Achali donc pour céder le ballon à Adnan, 6-1. Et Achali, on va le retrouver quelques instants plus tard pour le plus joli but de la rencontre. Le tout sous les yeux d'un public enchanté. Regardez-moi cette frappe splendide et le 7-1 pour sceller le score final de la rencontre sur cette fantastique réalisation. Et le public peut se réjouir. Il aura également joué son rôle lors de cette demi-finale. Et donc victoire de l'Antwerp qualifiée donc pour la finale des playoffs prévue la semaine prochaine. Et on écoute le coach anversois Karim Bachar. Karim Bachar, 7-1, dat is overduidelijk. En als je de wedstrijd gezien hebt, ook gewoon een oververdiende overwinning. Hè? Ja, ik denk dat er over de overwinning zeker niets te zeggen is. Ik denk dat we vanaf het eerste seconde tot de laatste eigenlijk gedomineerd hebben. Natuurlijk verzachtende omstandigheden voor Châtillon, geen Raoult, geen Leo. Dat voelen ze natuurlijk. Soli, die ook gekwetst is. Maar ja, dat is natuurlijk, dat weet je. In de belangrijke wedstrijden moet je trachten zo volledig mogelijk te zijn. Daar hebben wij ook proberen voor te zorgen. We hebben een heel seizoen eigenlijk niet volledig zijn. En ja, we hebben het geluk dat we vandaag wel volledig zijn. Een smetje op de wedstrijd vandaag. Hamza Zaf die zijn tweede geel pakt, waardoor hij volgende week de wedstrijd mist. Dat is een smetje op de wedstrijd. Maar oké, dat kon ook in de volgende wedstrijd gebeuren. Wij gaan ons nu genieten dit weekend en ons volop volgende week voorbereiden op een op papier onmogelijke opdracht. Maar we gaan wel op het veld trachten het onmogelijke mogelijk te maken en ons huid zo duur als mogelijk te verkopen. Het gevaar in zo'n wedstrijd is als het lang 0-0 blijft, dat zij misschien gaan hopen
Maar die 1-0 komt dan snel en dan voelde je wel van ja, dit zit goed. Maar dan bleven jullie wel scherp. Ja, we bleven scherp, we bleven het tempo heel hoog houden. We, fysiek eigenlijk wilden we ze ook dooddoen. Dat is ons vandaag gelukt, dat is ons vorige week gelukt, omdat we wisten dat ze niet zoveel wisselmogelijkheden hadden. En ik denk dat het klopte, het zat goed. We hebben ze echt vanaf de eerste tot de laatste seconde gedomineerd, vastgepakt. En ik denk dat er vandaag over de overwinning totaal geen enkel discussie is. Zij beginnen de tweede helft met die vliegende keeper, 5-1, kansje op 5-2. Maar ja, meer dan een opflakkering is dat niet, hè? Ja, dat is dan een keuze op dat moment. Dat is de bloeds of de bijl. En dat is, op zo'n moment is het niet altijd voor een doelpunt te maken, maar misschien gewoon om de bal te kunnen houden, tot rust te komen. Dat we niet continu die bal eigenlijk in ons bezit hebben. En dat zag je ook, dat brak de wedstrijd, ook dat brak het tempo. Waardoor dat zij eigenlijk minder moesten gaan lopen en proberen op die manier alsnog de wedstrijd uit te spelen. Dan kan je die jonge mannen brengen. Eén man er heel even uitlichten misschien. Een man met een enorm fraai doelpunt ook. Achali, die weet de goal wel staan, hè? Ja, het zijn hele talentvolle jongeren, Achali vooral. En dan is het leuk dat die al in de play-offs toch al heel veel minuten hebben mogen proeven van deze wedstrijden. Maar dat is goed voor hun ontwikkeling. We moeten niet vergeten dat zij eigenlijk bijna 2 jaar zijn kwijtgespeeld in hun ontwikkeling als spelers door corona. En dat nu eindelijk is dat we die kunnen brengen. Maar ik moet ook chapeau geven aan mijn spelersgroep, de ervaren gasten, dat die jonge gasten telkens ook mee naar voren stuwen, mee coachen, mee vertrouwen geven. Want dat is belangrijk, het is een en-en verhaal. En ik denk dat wij vandaag toch mogen spreken van een geweldige voetzalavond op het veld, naast het veld. Alles wat een voetzalavond nodig heeft, hebben we vandaag getoond. Slotvraagje, je zei je geniet. Hoe ga jij dat persoonlijk invullen? Hoe geniet iemand als Karim Baghar van zo'n avond? Ja, genieten. Ik ben gewoon blij dat ik gewonnen heb. Het is niet zo dat ik vanavond een stapje in de wereld ga zetten of morgen. Morgen rustig met het gezinnetje en zondag moet ik werken. En genieten bedoel ik dat ik genieten in mijn hoofd dat ik in die finale sta. Dat vooral. Genieten zullen we na het seizoen doen. Tijdens de zomer proberen we vakantie te nemen. Maar op dit moment is genieten gewoon even rust in het hoofd. Dankjewel, proficiat. Dankjewel.